Gerben de Boer maakt nijwieken voor het examen. De 23-jarige burgemer had 18 lessen gehad. Hij krijgt de laatste tips van instructeur Johan Anema. Hey, stap in. Ja, Best. en dan wacht eens even maar starten totdat ik het zeg. Ja? Goed. En ik wil dat het voor de rest, zo ik het die vertelde. Dit is zijn libben, dit is zijn plak. Achter het stuur. Nou, van een jonkje mijn Lego-bjaatje. Of vrachtautootjes bouwen en ja, mijn meestal mij op auto. Zo dan, het lag me wel heel bot aan. Het had wat regentierden west in de transport, maar dat liep het nou oer. De vraag naar vrachtwijnvervier neemt ta. Ik denk door het aantrekken van de economie en een verschuiving in het transport naar meer landelijke distributie. Steeds meer mensen die doen hun inkopen via een webshop en die pakketjes zullen toch bezorgd moeten worden. Intussen maakt de chauffeursleerling een goede indruk op het dik. Met zijn 24 tonner van 16 meter lang. Hij doet het goed, ja. En dat zei ik net omdat dat Jim erbij zit. Maar dat denk ik dat Jim dat zelf ook wil ervaren. De vraag naar jonge chauffeurs is tiergegrut. Per jaar binnen de 2000 nieuwe vrachtwijnbestuurders nodig in Nederland. Wij worden dus ook benaderd door uitzendbureaus in de logistieke sector. Die smeken ons haast zo'n beetje om chauffeurs bij hun aan te melden. Dat betekent dus dat als je zo'n rijbewijs hebt, dat je haast zeker een baan hebt. Ja, als je jong bent en dan denk ik dat je vrij vlot als vrachtwagenchauffeur aan de slag kunt komen. Dat verwacht ik wel. Een mooie toekomst dus voor Gerben de Boer, want zijn droom wordt werkelijkheid. Nou, ik wil eerst wel nationaal binnen Nederland wat oefenen. En dan hoe het verder komt, dat zullen we dan wel. Hè. Als de kans er is, dan zoek ik het zeker wat we willen, internationaal hier.